achter het zadel over het dubbeltje. Door de eerste kombocht. Mannen blijven netjes bij elkaar. Ik zie nu met 3,17 op kop, dacht ik. Ja, dat is correct. Richard Veuring. 4,35 in de tweede plaats. 3,93. Anko Weersma op derde plaats. Dan kijken ze nu maar naar de bocht omgaan. We hebben gewoon de fiets gelegd. 3,17 op dit moment richting finish. 4,35 door een aanval, maar daar blijft het bij. En 393 in deze op dit moment staat Agerbo de tweede positie. Ik zie daar dame in derde plaats. 8,17 Ronald de vierde. En ga je aan. Laat ze niet op elkaar zitten. Doe ze uiterst de best om de beide heren te komen. Maar ja, de heren zijn het gewend. 204 als eerste richting finish, gevolgd door 425, 210 op derde positie, 817 en als hekkersloper 326, 362, sorry. Marten Snupper, Fred Renkema en Elko Drent. Er zijn in ieder geval 1 of 2 nieuwelingen bij, dacht ik. Als het de heren bepaalt, je kunt je bij ons bij het bestuur opgeven, van Vlieskruis is geen probleem. Nieuwelingen zijn laten rijden. Ondertussen... En wij gaan de tegentijd 183 euro aan de hand voor de 440, 413. Fris Renkema 8, 46. Even rijden. En ik denk van Elko als vijfde. Richting finish ondertussen alweer 183 als eerste, 440 als tweede, 413 op de derde plaats, 856 als vierde. En als hekkersloter 318, Martin Snupper. Doei! En nummertje... Ga je door stijgen in minuten, ja? Frans Tolman, als ik me niet vergis op kop. Kijken zo aan, deze heren zijn aan elkaar gewaagd. Hendrik Reusma op tweede plaats. Ja, Frans Tolman inderdaad als eerste. Hendrik als tweede. Ik zie Anton Anton Louters in derde positie, 841 hier naar Frans als vierde. En Hendrik Oosterman. Better helmen van Dat is een rolling op deze baan. Ik ben hopelijk komt het vast goed. Ondertussen Frans als eerste richting finish. Gevolgd door Hendrik. Billy in derde positie. Ian Vos als vierde. En Hendrik Oosterman als laatste man. Lauren, Freddy en Diana Mulder. Mag er even zin Gaan we eens een veilig kijken. 9 jaar en is Frans van Dubbeltje. Dat is mooi gezegd. Hoe moet jij doen, hè? Vanaf een minuut 3 super aan de Ja, kop. nou. Kijk eens, gaat jullie werken of niet? 215 inderdaad, super aan de kop, Voldraag 52. 224 in derde positie, Diana. Diana de Vries op vierde plaats en Freddy Hiemstra dacht ik als laatste. Dat is de volgorde waarin we richting finish gaan. En er wordt ook niks meer aan gewezen, dacht ik. Ja, dan zit even om. Zo zou je moeten weten hoe het werkt. En dat zullen we zo meteen even zien. En dan ja, dan heb ik weer op dit moment op kop. Dat is ook de volgorde door de eerste kombocht. En deze heren zijn aan elkaar gewaagd. Ze komen elkaar op de crossschouder tegen. Dirk Eberma zie ik in derde positie. We houden in het Roland Drent op dit moment als laatste, dat klopt. En in de achterhoede wordt nog een beetje gevochten, maar echt ruimte voor een grote gevecht is er niet. Richting finish. Onderrijds, Hendrik Wieringa, gevolgd door Edwin 407, 405 en als hekkersluiter 858. Doormet moet geen snelheid kosten natuurlijk, maar dat kan je het beter niet doen. En de enige met de helft een beetje bang. Snelheid. Kijk eens even naar nummertje 160 op kop. Jeff Verzegeren. Gevolgd door 851. En hoe de haas? Dat is wel een vakkenbaar. Wat ben je? Wat ben je? Dat is vet. Jeetje, dat is de Laatste kombocht voor de finish. Jeff Verzegeren. 851 met een vakkenbaar. 401. 133. 89. En als hekkersluiter Jan Zuiver. Zit er nu bij. Herman is 3 plus, Herman. Er zit trouwens internationale coureurs bij. Daar zit die Herman al. Die zit hier helemaal rechts. De gele haren? Ja. Helemaal rechts, een gele halenke. Watch the light, zegt hij. De weg zijn ze. Lekker op snelheid. Kijk, deze mannen die weten wat vliegen is. Springen niet alleen voor de show, maar ook al harder te gaan. Maar duidelijk met hem op kop. De andere
nog wat meer moeite mee. Ik zie Iger, tweede plaats. Armin Renkema, derde positie. Nou, het gaat vrij vlot. Martijn, je bent niet eerder over de finish dan dat je onder het hekje door bent. Martijn als eerste, Iger als tweede. Armin, Marcel, Herman Smedes en vierde lag Jan Hartra. Hoe die springen? Zullen die springen? Nee. Waar is jullie fietsen? Ik zie nummertje 80 Albert op kop. Ik zie daar 411 in tweede positie, Sjoerd Vessert 421, zie ik André de Vries in derde plaats. En Alexander gaat er even bewegen in die combo. Ja, als je het veel probeert dan gaat het de plaats natuurlijk. Regie finish nummer 80, 411, 421 en als hekkensluiter nummer 71. Na afgelopen tijd wel wat. Kunnen we vergeten, vermelden dames en heren, dat zijn op donderdagavond in Zevenhuizen met de feestweekwedstrijd. Open klasse. Voor liefhebbers, de wedstrijd begint om precies 6:30. We gaan verder met groep 18, Theo, Ronald en André. Alle drie crossers. Noal, ja. En kijken ze naar de morgen gaat. Oh, die horen die schreeuwen. Dat is zometeen in de loop van de dubbeljump. Maar de heren hebben nog geen zullen vliegen, denk ik. Kijk eens aan. Nee, ik was een fiets van André. Door hebben slippers geremd in de kombocht. Over de tabletop. Ronald heeft er vandaag een beetje meer moeite mee. Die wint. Ondertussen de heren richting finish. Theo hebben nummer 410 op kop. Gevolgd door André Pelon, 803 als derde man. Ronald Baanstra, 415. Wij kunnen ondertussen weer naar Park Vermeer gaan. Kunnen we doordraaien. Maar verder met groep 19. Nou, hoe is ik aan het vinden, hè? Wilmer Jochen, Pieter de Johan en Walter Bonnema. En ik zie Jochen als eerste over de dubbeljump vliegen. Net als die wilde er helemaal. Ik zie Johan in de derde positie. Pieter Veulemaal op vierde plaats. Gurbedag denk ik als tweede, ja. En Ja, Walter als ik ben er op tussen. dit moment. Een ratje. Nou is Johan viert. Steeds op nummer 15. Jochen tussen die laagpaar door de gaan zitten, dus is een risico. 406 houden we eerst deze finish. 32, 408, 439 en 78 gaat zet en aankomen. De heren zijn wel eens eerder tegengekomen op de crossbaan. En kijken we even naar even achterom kijken van hoe ver is de tegenstander. Daar valt meestal behoorlijk ruimte tussen. 3:17 op dit moment, 3 set op kop. 4:35 Leeuwarden in de tweede plaats. En Anko Wiesma heeft duidelijk meer moeite met het hele verhaal. Als u wat hoort er allemaal, dat ben ik niet, maar dat doet de microfoon. 3:17 als de eerste richting finish, gevolgd door 4:35, 3:93 Anko Wiesma als hekkensluiter. Wedstrijd zijn in groep 6. Bernd Dameron, Gerjan, Ronald en Hagen. En Hagen denkt foutjes maken doe je niet te vaak, dus het pakt nu de binnen. Kijk eens aan, tactisch rijden heet dat. Naar binnen toe, helemaal naar buiten. En proberen het gat dicht te houden. En Bernd moet op dit moment genoegen nemen met de tweede plaats. Hagen reed door hem. Heel netjes daar in de bocht. Dameron kijkt eens achterom. Nou, zijn er nog twee. Laatste combo voor de finish. Hagen op dit moment op kop. En Bert die doet nog een aanval. Maar dat mag niet meer baten. 210 Dameloon op de derde plaats. 8:17 Ronald Kuiper. 3:62 hebben we Ger-Jan van der Voorde. Ja, ik hoop met u dames en heren dat er nog een beetje terug blijft. Ja. Wedstrijd voor groep 8. Hendrik, Frans, Hendrik, Benny en Ina. Kijk eens even naar, dat is gewoon vliegen wat Frans Thijmen er ook weer doet. Benny Fransma, in de eerste positie. En Frans probeert het buitenom. Hendrik weet goed genoeg voor het werk. Pakt weer die eerste plaats. In de achterhoede proberen ze het nog maar. Het verschil is te groot. Hendrik Roosma op dit moment. Als eerste racing finish. Frans doet er alles aan. En het is close finish. De jury beslist hoe wat. 8:08 als derde. 8:41 Ina Vos als vierde. En Hendrik Roosterman als laatste man.
Freddy en Diana Boger. Kijk, de waarom schieten we dan zometeen over de finish. Siebrand op de kop, dacht ik. Ja, inderdaad, 2015. Zie daar Jarno vierde positie, ik zie 52. En Laurens Fokkema als tweede man. Ik zie Diana op de derde plaats. En dan hebben we Freddy als laatste op dit moment. Racing finish, 2015 als eerste, 52 als tweede, 224 3, 450 op de vierde plaats en 437 als vijfde. Okay. Groep 10, dames 8 en 9 jaar, Flora, Theresia, Witske, Ellen en Thea. Watch, de luisteren die ene mannen kijken maar één kant uit. Na de listen, Roelof, Hendrik, Tjerk en Edwin. En Hendrik op dit moment als eerste over de dubbeljump. Edwin in tweede positie. Zet hem op! En deze heren, ja, kijk het regen dus vervelend. Dan moet ik gewoon doorvoeten, want ik kom de hele plaats natuurlijk. Hendrik, hier is het. 407 op de tweede plaats. En de rest, ja, staat er even met de het zegt het niet heel duidelijk. En bij de deur over de finish, dan hebben we onder het hek door. 4,29 als de eerste race finish, gevolgd door 4,02,58 en 4,05. Wat wil we hier weer afgaan? 58 als tweede, 4,01 als Die zit hier mooi, hè? 133 Van hier al, ja. 89 als tweede, Hier al, 4,24 als laatste Bertijn en Armia Renkelaar. Emma Donny vliegt als de eerste samen met Igor over de dubbeljump. En deze heren, dat zei ik, komen elkaar ook regelmatig tegen. Er zijn ook een nieuweling erbij. Kijk eens even, zo mooi. Martijn, Ige, Harrianne Schiek, daar, Marcel, Herman en Jaap Hemstra, dacht ik. Ja, correct. Dat is de volgorde waarin ze richting finish gaan. Er verandert heel erg weinig aan. Armianis die probeert nog een poging om hier te pakken, maar het blijft bij een poging. En het is voor de jury om te bepalen wie waar. Watch de luid, zegt hij. En kijk eens aan, zijn net knoskogels. Even de Willy. Kijk eens aan, is dat snel vliegen. De heren zouden perfect moeten hebben voor laag vliegen. Sjoerd water. Ik zie nummer 80 Albert Roosma op dit moment op kap. Ik zie Sjoerd in de tweede positie. André de Vries op de tweede plaats. En Alexander als laatste. De heren proberen onder elkaar een beetje te schuiven, maar het blijft bij een poging. En het is, let op, is voor de jury om te bepalen. Groep 18. Op start heel voor de klaar. Theo, Ronald, André. En Theo op de eerste weg. André in de tweede plaats. En Ronald ziet daar als derde over de dubbeljump gaan. Theo als eerste binnenkomen, voor het derde doorkomen. Ik krijg een kopje koffie aangeboden, maar dat wordt zometeen om half denk ik. 4-10 als eerste richting finish gevallen door 803. Dus Wouter Zander heeft verloren. En we hebben Ronald Douwstra. Ik zie Pieter. Die staan achter een koffie te zien. En Johan Beck nummer 3 in de vierde plaats. Die namen zitten. Tweede Ja, tweede positie, jongen. dus Gerben Mulder. Oh. Oh, nu weet nou het alweer. Die nog Ja, maar dit. dat is voor de baakcommissaris en niet voor mij gelukkig. Johan Visser als eerste richting finish, gevolgd door Pieter van der Waal, Johan van der Velde. Met die paraplu. Wat heb je nou? En deze heren, kijk eens even naar keuren netjes met z'n drie over de dubbeljump. En de eerste kombocht tekent zich altijd een ietsje sneller iemand af. Ondertussen vergeet je onze loten natuurlijk niet, dames en heren. Ze komen bij u langs. En als we ze vergeten zijn, schroom niet om ze even aan te schieten en alsnog een paar loten te kopen. Ondertussen 317 op kop richting tabletop, gevolgd door 435. En Argo heeft een beetje meer moeite mee. Richting finish gaan ze alweer 317 als eerste, 435 als tweede en 393 als derde. Watchterlijn zegt je van groep 6, Bern, Damon, Gerjan, Ronald en Hagen. En Hagen haalde strakjes een trucje uit van binnen door.
Ja, je moest ook weten aangeduid. Zo'n trucje maar één keer kunt uithalen. Bernd, die staat wel een beetje langer. Rijdt op dit moment op kop. Agen op tweede positie. Ik zie Duivel en Engels als derde. Ronald als vierde. En Gerjan als vijfde man. Nee, kop. Bernd Diederichs. Agen voor als tweede. Duivel en Engels als derde. Ronald Kuipers als vierde. En Gerjan van ongeveer de kant. Snelheid hebben. En de technische kleedjes erbij. Ja. En ik zie jou aan de haar op dit moment op kop. Gevallen door Elke Dren. Fred Rijkema. Zie ik daar al. Kom maar daar. Maak hem, joh. Doe maar. Die derde Zweden die proberen het, maar ja, de trucjes komen ook te pas natuurlijk. 183 als de eerste race. Gevallen door 44, 457, 34 als de eerste. Hey, En we gaan het Groep 8, jongens van 9 jaar. Hendrik Koostema, Frans Koolman, Hendrik Koostema, Danny Wouters en Nina Vos. Dat is dus een dame, maar dat had u al begrepen. En dan vrij laag getrekt veld. Frans, tweede positie. Nee, niet goed heel. Als eerste dus. Die Hendrik als tweede. Steeds Paco natuurlijk. Ondertussen gaat Frans als eerste race finish. Gevallen door Hendrik Roosema. Als derde de Danny Wouters. Nina Vos op de vierde plaats. En Hendrik Kloosterman is niet de eerste geworden, maar hij heeft wel een hele hoop geleerd vanmiddag. En kijk eens eraan. Deze heren weet ook wel een beetje wat showen is. Niet vergessen, tweede positie. Ik zie Sjoerd aan de kop. Beide heren zijn niet onbekend in de crosswereld. Diana op de derde plaats. Jarno op het vierde. En Freddy Hinstra heeft er weer meer moeite mee. Richting finish gaat alweer. Sibrand als eerste. Laurens als tweede. Diana als derde, sorry. En Jarno als tweede. Loodjes hadden al gekocht natuurlijk. Mocht u vergeten zijn, ziet u ze rustig even aan om nog een loodjes. Ondertussen zijn Roelof, Hendrik, Tjerk en Edwin weg. Hendrik neemt op dit moment de leiding. Edwin op de tweede plaats. Tjerk en Roelof komen erachteraan. Dat is vrij uitgestrekt. Ja, lijkt wel spectaculair, maar het gaat niet echt hard natuurlijk. En dat is het enige dat het telt. Snelheid maken op deze baan. Zorgen dat je eerste bent. Als je dat dan bent, blijven. Ik zie op dit moment Hendrik Wieringa 429 als eerste richting finish. Volgens Edwin de Jager 407,58 en 405 Tjerk Evenma. Gaan verder met groep 15. Jongens van 11 jaar. Herman, Jaap, Ive, Marcel, Martijn en Arjan Renkema. Watchflight zei die en dan valt het hek met de vloeg naar beneden. En dan moet je zorgen dat je weg bent. Kijk eens even naar Martijn en Ive. Haal eerst over het bubbeltje. En die Martijn weet hoe je gaat dicht moet rijden. En kijk eens even, is dat spectaculair. Martijn op dit moment als eerste gevolgd door Ige. Ik zie Marcel in strijd met Arm Jannes. Ik zie de Herman. En Jaap. En die Herman loopt duidelijk weg. Martijn als eerste richting finish van de Regen Amsterdam. 4:33 Marcel de Vries op de derde plaats, Harm Jannes Renkema. Op de vierde zit er nog 12 en 13 jaar. Ik zie Albert daar als eerste over de dubbeljump vliegen. Kijk, kijk, kijk. Cadeautjes worden eerst gegeven, zei ik. En zo die pakt nooit binnen door de tweede plaats. En André heeft er geen antwoord op. Rechts in tabletop gaan we maar met 80. 4, 11, dacht ik, 4, 21. En Alexander heeft een beetje meer moeite met deze kanonnen. Richting finish, nummer 80 als eerste, 411, 421 en als laatste man 71. Je net stonden. Wat is de wedstrijd is voor groep 18, Theo, Ronald en André. Kijk eens even naar. Laatste straks is het Theo buitenom, pakt de eerste plaats. En André. 2 trapjes minder in, werd gelijk 5 meter achter, zo gaat het de fietscross. Theo kop, André als tweede man. En Ronald heeft
een beetje meer moeite met dit werk. Volgorde, Racing Finish is ongewijzigd. 14 als eerste, 8 als 3 als tweede en 4-15 als derde. Hoogsteleid zegt hier gaat het licht van rood, oranje, groen en het hek naar beneden. En op dit moment Joopie Visser als eerste over de dubbeljump. Pieter doet het een beetje rustig aan. Hadden we waarschuwing geholpen hebben? Ik weet het niet. Bobby als eerste, 32, Gurbenholder als tweede. Johan van der Velde als derde man, Pieter van der Waal als vierde. En Wilder Wonen op de laatste plaats. Dat is de volgorde waar ze richting finish gaan. Iedereen groen licht wil geven, kunnen we verder. Dankjewel. Watch the light, zegt hij. En dan wordt het rood, oranje, groen en dan gaat het hek naar beneden. En rechts zijn ze Laurens, Frits, Jenny, Diana en Tara. En kijk eens even naar. Doe maar Tara. Uitgestrekt. Laurens staat er op dit moment op kop. 2:24, Diana als tweede. Had er maar net een laat aan. Op de derde plaats. Ja. Achterwacht, Danny Louters. Ik zie Tara als vierde. Laurens weg. En Frits Regenaar. Als de laatste dacht ik. Richting finish als eerste. 8:52, 2:24 achterlaag, 4:13 en 8:56 als laatste man. Dat hek naar beneden. En dan moet je zo en niet te veel achterom kijken, want het kost tijd. En een aanmoediging vanuit het publiek. Maar een zeer prijs gesteld door de heren. Raymond op dit moment op kop. Met een riante voorsprong als eerste richting tabletop. 35 Patrick, de tweede. Ik zie Ringer in derde positie. Vrij uitgestrekt al deze heren die zitten we bij die verschillen onderling in. 402 als eerste richting finish gevallen, 85. 200 worden aangevallen door 317, maar de jury bepaalde plaatsen hebben. Groep 6 van start, jongens vanuit de jaar. Bernd Duimelen, Gerjan, Roald en Hagen. En ik zie Hagen op dit moment even de binnen pakken daar. Ja, kijk eens aan. Ja, als je beiden dan willen, moet je voldoende op de kaart hebben. Bernd Duimelen doet er alles aan. En proberen te pakken op alle manieren, maar Duimelen is ondertussen een plaatsje opgeschoven voor de derde naar de vierde naar de derde plaats. Hagen van Kunnen het gaat eens houden. Gaat richting finish als eerste. Volgend door Bert Boerderiks. 2 team Duimelen Engels als derde. 8:17 als vierde. En we hebben 3:62 Gerjan van de voordeur als laatste man. Kruisdingen rijden finale. Zijn in de eerste mooie tijdens de halve finale ervan uitgereden. Kijk eens even naar wat gaat. Dat gaat snel. En ik zie op dit moment Margaretha als eerste. Edwin Jager als tweede. Hendrik als derde. Dan hebben we nog Sjark en Ruud erachteraan. Kijk eens even naar. Er wordt in de middag een beetje gevochten. Margaretha heeft een ruime voorsprong. Ergen en Edwin proberen nog even de tweede en de derde plaats op te rijden. Cadeautjes worden niet gegeven. Als je hier wat wilt hebben, moet je ervoor vechten. Margaretha als eerste onderbreid richting finish. Edwin de Jager als tweede en de als derde. 393 als vierde, 58 als laatste man. Onder Theo en André van Loon. Als ik de lijst bekijk, dan zie ik dat er allemaal bekende crossers zijn. En deze heren zijn aan elkaar gejaagd. Hebben we de snelheid. Deze cadeautjes worden niet gegeven. Theo pakt over de leiding. Terwijl altijd naar de derde plaats wordt teruggewezen. André van Loon, tweede plaats. André de Vries als laatste man op dit moment. Maar dat kan nog van alles wijzigen, want het is er nog niet. Kijk daar even een gevecht dat in de komende. Richting finish. 14, 803, 80, 411 en 421. En de mooiste was de groep 19. Met de jongens 13, 14, 15 jaar. We hier 4 mooisjes. Gerber Jochen, Pieter Reo en Walter.
Op dit moment als eerste. Gurbe op de tweede plaats, Johan de derde. En Pieter Voorland probeert buiten om te kijken. Ja, Johan, als Johan eruit gaat, dan gaat het beter, jongen. Ik zit normaal als vierde. En Johan aan de partij komt er niet meer uit de paas en denkt van, maar dat is traag genoeg. Op dit moment als eerste is hij niet door te komen. Hij wordt aangevallen door Gurbe. Johan als eerste. Gurbe en Pieter. De jury bepaalde voor uiteraard. 78 Wolter als vierde. En Johan van de Veldenaar veel in de valpartij, maar ja, kost de plaatsjes natuurlijk. Dan de vierde en de vijfde plaats. De goed naar beneden. Tweede, drie, Lisa. En nu de onderbedrijf. Sialuda. Tweede plaats. Noor heeft het vierde plaatsje weer opgepakt. En Esther naar de vijfde plaats teruggewezen. 203, als eerste racing finish Lisa Hegeman. Alida. Gerda. Simone. En uiteraard. En deze drie dames. Uiteraard van harte. Tweede geworden Edwin de Jager. Dus eerste geworden Margaretha Wieringa. Net goed, hij heeft Op deze drie heren uiteraard van harte. Nee, dat is... Dat zei ik al. En deze drie heren ook van harte gefeliciteerd. Albert Reuswa. Nee, dat mag niet doen. Dit is goed. En deze drie heren van harte gefeliciteerd. Jongens, 13, 14, 15, 16 jaar. Dat klopt. Op deze dames uiteraard van harte gefeliciteerd met een mooie